Minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking zegt dat de regering van Suriname het niet zal accepteren dat het land wordt betiteld als niet betrouwbaar. Het gaat in deze om de kwestie van buurland Guyana. Ramdien zegt dat Guyana een antwoord zal krijgen via een diplomatieke nota. We hebben even afgewacht, want dat is ook een ander onderdeel van diplomatie. Terwijl je aan het praten bent, moet je geen olie op het vuur gooien door een scherpe reactie te sturen. Ik ben het eens, en laten we daar duidelijk over zijn. Wij gaan niet accepteren dat Suriname geportretteerd wordt als onbetrouwbaar. Of het niet nakomen van onze beloftes. Zeker niet als die beloftes niet zijn gemaakt. Dat gaan we niet accepteren. Maar we gaan het wel anders, op een andere manier kenbaar maken. Laat me duidelijk ook zijn dat bepaalde uitspraken die zijn gedaan door de Guyanese autoriteiten voor ons in een bilateraal onderhoud nadrukkelijk aan de orde gaan komen. En ik heb weken geleden per diplomatieke nota aan mijn collega gevraagd om overleg. En ik heb hem de lijst gegeven van de issues die we willen bespreken. De visserij-issue is één issue. Ramdien zegt verder dat Suriname zich houdt aan diplomatie en daarom op diplomatieke manier zal reageren. Diplomatie is netjes, maar betekent niet dat het warm hoeft te zijn. Het kan heel duidelijk zijn. Dus u mag ervan uitgaan dat in het gesprek, wat ik heb nu weer het initiatief genomen, nadat we een paar keer zijn gebeld geworden over hun visie met betrekking tot de visserijkwestie, heb ik gezegd van heel nadrukkelijk dat wij het gevoel hebben dat de Guyanese autoriteiten niet de juiste informatie hebben. Onvoldoende zijn geïnformeerd en als zodanig, en misschien zijn wij ook niet 100% goed geïnformeerd, maar dat we dat moeten uitleggen in een rustige, op een rustige manier in een vergadering met de nodige experten erbij. En daarmee zijn ze akkoord gegaan. Maar ik blijf daar niet bij. Ik heb gevraagd, geef me nou precies aan, want het schijnt een urgente zaak te zijn. Het schijnt een urgente zaak te zijn, dus ik ben bereid, anytime, met jullie te zitten. De gesprekken zullen gaan over de visserij en andere dringende zaken. Er is reeds een diplomatieke nota naar Guyana gestuurd, waarop er nog geen antwoord is gekomen.